hij weer, want we zien de soort lawaai en anders is ons kutsie. Sorry, ik heb gewoon nog nooit een aardbeving meemaken. Oh. Hier in Friesland ben natuurlijk ik hartstikke in aardbevingen. Maar Saskia, hoe gaat het er bij jou? Nou, gelukkig is dit achter mij maar een simulator en heb ik in het echt nog nooit zo'n sterke aardbeving meemaken. Maar ik heb wel een paar lichte bevingen gevoeld, zo'n ik je wennie. En dat is net zo gek, want jaarlijks worden er in Nieuw-Zeeland zo'n 20.000 aardbevingen geregistreerd. De meesten binnen heel licht, maar zo'n 250 keer in het jaar binnen ze groot genoeg dat ze veel kist en soms ook skeer veroorzaken om gebouwen en diken. Nou, en hoe zo'n aardbeving nou ontstaat, dat laten ze in dit museum zien. Je overal op de aarde herinneren van die breukelingen en die verdelen de aardkwast in verschillende platen. En die platen, die nemen ik wel tektonische platen. Die platen bewegen gemiddeld een paar centimeter in het jaar. En soms bewegen ze oer of onder elkaar langs. Dat bad gouden skokkerig en kan wel eens een aardbeving veroorzaken. Langs deze strook loopt zo'n breuklijn. En ik ben hier helemaal hier, 4 van het redengebied gelukkig. Maar hier ben ik in Wellington, dat is de haardstad. En hier is de kans op een aardbeving volle grutten. Deze skeurlijnen, die rennen net terug Nederland. Maar zoals misschien wel jet hast, binnen er ik aardbevingen in West in Grace. En die aardbevingen die ontstaan omdat we gas helden uit de groen. Maar ook in Friesland wordt de gas woon. En de geruchten gaan dat dat ik hier gebeurt, bij Vermiljen, in Grauw. Maar de Friese mensen zijn bang en daarom hebben ze vorig jaar een boze brief gestuurd met de vraag om te stoppen. Vermiljen zelf zei dat er net zoveel gas woon wordt dat hier een kans is op aardbevingen. Gelukkig binnen er goede manieren om dat te redden op een aardbeving. Ik sta nu onder het museum en om dit gebouw zo goed mogelijk te beschermen tegen een aardbeving, had ze het op 152 rubberen blokken zetten. Deze blokken absorberen het schotje van de aarde en zorg je ervoor dat het gebouw net of volle beweegt tijdens een aardbeving. Nou, en mocht er een aardbeving komen, dan is het veiligste plak onder de tafel, zodat het neer op die holle vallen kan. Na de aardbevingen op 16 augustus 2012 in Grace is Nederland extra begonnen te bouwen. Maar wat zo stoot dan? Als de aarde onder die voeten in hier begint te squatchen? Drop het in de comments!